Size. Era de uitzien, we gaan brengen naar strijd. We staan niet in slaap, ik kom maar, luister je. Stel je strijd. Dan jullie spreekt die. Ha? Stel je bro, als je die alfabet kent, dan kan je die fucking beat of friet. Maar dan kan ook als dan nou weer die fucking beste rippers, wat dan nou ontrouw. Ons wat ze rippen aan, nou wat wie je zei nou. Van hoe komt dat als weer die fucking beste rippers, waar die flow. Als die men nou zak je fucking op een beat, nou maar dood je fucking moord, die fucking beat ook aan nou. Oké, we gaan bij AI, dan komen we nou weer bij. Dan komen we nou bij zien, dan zie je ik als die men zie. Ik als die beste rapper van die Bayern PE. Ik kan dan zien, die men zie, player one brie. Kom krijg je dan die één brie, dan krijg je één brie, dan krijg je fucking dan net de AI brie. Dan krijg je fucking die is meer nou brie. Dat is dan nou die fucking beste rappers nou brie. Ja, Kuala Brie, zelle is een Franse brie, kan kaka. Ik is fucking op je zette brie, babelle gaat hij brie. Ik is van die vuil brie, zelle gaan een fucking nou schuil in die remke brie. Ons is nou een top, in het lijkt dan hip-hop. Je kan naar in mijn broer, onder rap non-stop. Ons lijkt dan de hip-hop, van het blij nou een top. Met een team in het zakko, die is dan nou een top. Ons jullie mennen rappen niet ons vat op aan brie. Plan die fucking door, binnen en die fucking kopie. Van ons is ouwe hier, dus jullie mennen rappen niet. Hij is dan fucking kak, zet die dolk en die kopie. Oké, zie je, ik is fucking sterker als die duivel. Zo die duivel kan me nou kom aan vat. Mijn broer, hij zal hem net kak. Van hoe kom hij? Kom haak nou mijn vader zwak. Oké, ik is nou een Holy Ghost. Waar? Die duivel wil mijn body overdose, ja. Zo ik je maar wat zie, oké. Wat vat hem net aan? Ja nee, als ons weer een keer praat, zo kijk je hele kan kom wat wil, dan die ons zal blij stil. Nee my bro, kijk je ons lijkt van rij, en ons zit nou niet die vuile bij me. Nou maar wat die rappers praat, jylle kan maar praat, wat kan jylle maak van die einde fucking van die poese saak. So ek sê jy gaan taboe initieer, kan jy is dan verleer. Oké, dit is weer dan nou, nou wat dan nou net weer een trap op een sobra. Dan krijg je nou, takkie is dan nou skangaka hier. Op die trek op bra, dan krijg je nou net die men is mijn booty bra. En sê brada is dan iso bra, ons rap dan altijd fucking quality. Nou een rapper wat ons draai brie, vat ons fucking aan in die fucking industrie brie. Ik is zo warm, maar nou die rap game. Rappers komen, laat mij toe, laat ik in jullie trein. Je ziet dat ik in die game, ik zoek dan geen fame. Ik is die beste in die game, ik kill jullie game. Oké, mini flow, wat ons sê, die rappers moet ons dan respect. As dan nou sakkie men nou weer, dan nou fiets op een trek. Julle moet ons dan respect, is ook dan nou hier. Ons weet, ons is altijd top quality. Ons vat de rapper aan, ons staan, soos ons staan van. Nu komt dit is dan nou net die beste rappers in die place. Julle moet ons prijs, as dan nou die men nou sakkie weer op een fiets en nou brie. Ik is sakkie, die het die hy lucky. Wat we fucking diversiteit, is een slag brie. Staan terug, ik maak julle same dan bewust dat ik is. So die vuile bimip, na ba wat die rappers praat. Kijk julle kan maar praat, maar dan zei ik warrior is saak. Ik een team en men was er na. Ons is, ja, julle moet gaan vrede rust bra. Julle rappers blij praat, voel het in julle naad. Luister, ons gaan julle koppen kraak. Weet je te pop, ons laat net te vraag. Braak, loud.